Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag vanuit de Intratuin in Heerlen. We hebben weer fantastische gasten. Eén van onze gasten, dat is een culturele duizendpoot met een wereldberoemde broer. Dan hebben we een Limburgse zanger die met recht kan vertellen dat er leven na de dood is. Maar we beginnen met de beste cartoonist in Nederland is, Paul Kusters. En ga ik het niet relativeren, Paul? Ik vind dat zo. Het is vandaag 19 december. 19 december 1945. Dat begint de moeilijkheid al, hè. Een belangrijke dag voor de striptekenwereld. Weet je wat toen gebeurde? De geboorte van Kuifje. De geboorte van Kuifje. Hergé, misschien de eerste Kuifje Toen zit er Corbië, maar ik heb het gegoogeld, dus ik kan het weten. 1945, 19 december, de eerste keer dat Suske en Wiske van Willy van der Steen in een dagblad gepubliceerd werd. Okay. En daar gaan we het over hebben, want iedereen kent zich natuurlijk van de prachtige cartoons wat zich in die dagbladen maakt. Voordat we aan toekomen, toch, wie begint een cartoonist? Hoe werd hij geboren? Wie werd hij opgeleid? Een cartoonist, volgens mij, dat wordt bij toeval ontstaat, min of meer. Ik heb al eens dikker gezegd, we hebben een bepaald gevoel voor humor en doe gebruik zo'n tool voor, zoals wie een muzikant ontstaat. Hij heeft een bepaald gevoel voor muziek en daar gebruikt dan een tool voor. Dat kan zijn stem zijn, dat kan een gitaar zijn die in zijn jeugd tegenkomt. Maar ik moet je corrigeren, dat is één verschil. Ik kwam potloden tegen. Dus, maar een muzikant speelt altijd per definitie muziek van anderen. Maar doen we het zelf verzinnen, dat is best wel nog componist. Ja, daar zit maar in. Maar een muzikant die zou ook nog wel eens zelf muziek kunnen gaan maken en kunnen gaan verzinnen. En ja, ik verzin de grapjes zelf, dat klopt. Ja. Kunstacademie gedaan, hè? Ja. Was je toen van plan om cartoonist te worden, om striptekenaar te worden? Of wilde je grote dingen maken op doek, schilders? Eigenlijk alles wat ik op dit moment nog steeds doe, dat deed ik toen ook al. En dat is eigenlijk grote doeken schilderen, want daar ben ik ook gelukkig alweer aan een geruime tijd mee bezig. En ik verdiende toen al een soort studentenbaan door voor kranten tekeningsjes te maken van bekende Nederlanders. Dat zat er toen al in, hè? Ja. Maar we hoeven dich natuurlijk allemaal van kennen. Zeker in Limburg hier. Toos en Henk, fantastisch. Dankjewel. Elke werkdag in de krant. Een van de dingen waar, ja, ik denk de krant nog op voorbesteedt, want toch wil toch iedereen even kennis van maken. Toos en Henk, in de krant, Dagblad de Limburg, Limburgs Dagblad. Fantastisch. Ik vraag me dan altijd af, ik denk ook zelf dat ik humor heb, al wordt dat niet door iedereen bevestigd, maar wie komt zich elke keer aan die grap van de dag? Weet ik niet. Het is een kwestie van, ik ga zitten en ik pak me een nieuwsonderwerp bij de hand wat ik van de redactie kreeg, waar ik het met ken, waarvan ik denk dat het de lui aanspreekt. En dan ga ik dan even brainstormen en binnen een uur steeds zo gaat het papier. Want toen heb ik me laten vertellen, hebben ze al nog 15 jaar media-cartoons gemaakt voor de Volkskrant. Ja, precies. Nu weet ik niet wat media-cartoons zijn, Paul. Vertel me dat eens. Nou ja, mediafiguren heb je getekend voor het mediakatern van de krant. En dat deed ik ook voor Dagblad de Limburger en voor een groot aantal, een redelijk aantal regionale kranten. Dat zijn bekende Nederlanders en dan vervormde de koppen ervan en dan heet dat met een duur woord karikatuur. Maar in de loop der jaren gingen die karikaturen, die koppen, die gingen die gingen uitbeelden. En dan hij ze in een cartoon te pakken. En toen dacht ik van, wacht eens even, misschien is het wel leuk om dat het vlotter neer te zetten. Met stripachtige figuren. Toen kreeg er eerst Splinter. En naderhand wordt Splinter Toos en Henk. En zo is het eigenlijk gekomen. En Toos en Henk, dat zijn toch twee doorsnee Limburgers, zal ik maar zeggen. Die altijd, laat ik zeggen, iets te klagen hebben. En daar herkennen zich veel lui in. Maar vaak ook hele goede oplossingen hebben, vind ik dan zelf altijd. Ken je zichzelf ook een beetje herkennen in de karakter van Toos en Henk? Of is dat niet van de gaaf? Nou, nee, helemaal niet. Want kijk maar, dat klagen, dat zit er... de redactie zegt wel eens van... Ja, we hebben eigenlijk geen vrolijk onderwerp voor een Toos en Henk. Maar ik heb ook liever geen vrolijke onderwerpen. Want ik wil juist het hebben waar de u het Urk en Zanek. En dan wordt het een soort keerzijde aan plek. Want humor is volgens mij altijd een soort keerzijde opzoeken tussen wat voor verzinnen en wat voor veulen.
En wat verveulen, dat is heel dik klaargerig inderdaad. En daar ken ik dan geen met. Die relativering die is altijd belangrijk, vind ik tenminste. Dat kijk ik altijd Ja, daar. tuurlijk. Dan hebben ze een crisis en dan komt Toos en Henk, die komen weer met een opmerking. denk ik, ach, zo erg is het eigenlijk niet. Ja, precies. Dat ze daarop kunnen slagen, daar gaat het om. Het moet vooral... ik denk dat het heel ernstig zou zijn als ze die relativeringsvermogen verliezen in het leven. Dat is heel belangrijk om te houden. Dat ze denkt van, wat maakt het eigenlijk allemaal uit? Uiteindelijk komt alles goed, zeg ik altijd. Al is het maar een paar meter onder de grond, maar het komt goed. Nou, dat is in ieder geval een optimistische visie, Paul. Die kan ik alleen maar delen. Zeg maar, die cartoons, de laatste jaren, ja, zijn die nogal fel geworden. We hebben dat in Denemarken metgemaakt, cartoons over Mohammed. Heb je onderwerpen waar ze van zeggen, nou, die doen ik per definitie niet? Of is dit geen enkel onderwerp vreemd? In principe is me geen enkel onderwerp vreemd. Zo gaat gevoelig als pedofilie bijvoorbeeld. Daar heb ik toevallig een prijs met gekregen met zo'n tekening. Nee, toevallig, dat wordt een goede cartoon. Dat wordt de Junior Inkspot. Ja, precies. Ja. En dat ging over dus een heel gevoelig onderwerp. Maar er moest denk ik altijd één criterium aanhouden als cartoonist en als grappenmaker. Dat is dat ze de hamer aanpakt en niet de spijker, zeg ik altijd. Dus niet het slachtoffer nog dieper de grond in trappen. Want dat kennen ook wel een paar lui leuk vinden, maar de grote groep vindt dat over het algemeen niet leuk. En als ze de veroorzaker van de ellende, als ze die aanpakt, dan hebben ze al heel gauw de sympathie met. En de kennen jullie er ook om dingen lachen, al zijn ze nog zo hel. Het gaat over Toos en Henk, maar dan hebben ze ook Babs en Beer voor het Algemeen Dagblad wat ze maakt. Dat komt in gans Nederland. Dat komt ook voor een ander publiek, denk ik. Pas je de cartoon erop aan? Is dat een andere cartoon qua inhoud, qua sfeer, dan de cartoon die ze typisch maakt voor Limburg? Althans... Ja, Toos en Henk hebben eigenlijk zelfs een groter bereik nog dan Babs en Beer. Ja, precies, omdat ze stonden in vrijwel alle regionale kranten. En wat dat betreft is er echt nog steeds een hele grote oplage wat die kranten betreft. Ik geloof 2,2 miljoen kranten zijn dat per dag. En daar zat toch menig televisieprogramma zal daar jaloers op zijn, hè, landelijk. Dat geloof ik, weer ook overigens. Omdat we altijd heel negatief tegenwoordig, of altijd veel, of tenminste erg negatief over kranten gedaan. Er wordt gesproken over cijfers die terugvallen, maar de kranten hebben nog immers een zeer aanwezig in de maatschappij. En er mag ook wel naar gekeken worden dat het glaas wel degelijk half vol is in plaats van half leeg. Maar Babs en Beer, die stonden in het Algemeen Dagblad, over het algemeen zijn dat 40ers, zeg maar. En die regionale kranten werden vooral door het ouder publiek gelezen, over het algemeen. Hè. En Babs en Beer, richt ik het meer op het jonge volk, moet ik zeggen. Ja. Heb je toch wel eens dagen dat ze zeggen, nu heb ik totaal geen inspiratie, heb ze vooruit? Ja, het kan bijna niet, want het is altijd aan de actualiteit gebonden, min of meer. Hè? Die lossen dat op als ze een keer de dag te veel gedronken hebben, maar dat deed zich niet. Maar stel dat er iets gebeurd wordt. Stel dat het gebeurt, wie lost zich dat op de dag erna? Ik ben blij dat ik aan een tafel zit van echt hout, alhoewel het is intratuin, maar het is echt hout. Ik moet dat afkloppen, wil ik zeggen. Maar ik ken dat niet. Ik ken dat niet dat ik in een dag geen inspiratie heb. Op een of andere manier, het komt opborrelen. Ik zeg wel eens over een GFT-bak en nog een grapje maken. Dus op een of andere manier lukt dat. Want er is altijd een keerzijde aan dingen te ontdekken. Dus, en daar zoek ik dan de ruimte voor de humor. Heb je toch wel eens discussies met redacties, met hoofdredacteuren? Dat kennen soms heel vervelende mensen in die kranten, heb ik me laten vertellen. Heb je wel eens discussie over de inhoud, iets waar ze zeggen van nou, dat moest ze toch niet doen? Ik kom ook in kranten uit in het oosten van het land. En daar ligt het allemaal wat gevoeliger qua religie en dat soort dingen. Daar hebben ze het streng gelovige. En daar hebben we ook een paar reservetekeningen liggen. Dus voor het geval het inderdaad dan over dat soort dingen gaat, die dan eventueel voor een bepaalde krant te wiet gaan, dan zetten ze die naar alle vrijblijvend in eigen inzicht in. Die ruimte hebben ze. Ja, heb ik wel een interview gelezen met de hoofdredacteur van De Stem. En daar zei het, nou, De Stem is een van de succesnummers, omdat die cartoon van Paul Kusters staat, dat is even de kurken. Sterker nog, en dat is geen valse bescheidenheid, want de wet wat Gerard van het Reven zag, hè. Bescheidenheid is slechts daar waar niets is, hè. En toen heb je genoeg om onbescheiden te kunnen zijn. Maar daar zei zelfs, een 8, de cartoon kreeg elke dag minimaal een 8. Dat moet toch geweldig zijn, hè? Op zichzelf, ja, het wordt heel goed gewaardeerd en daar ben ik zelf heel blij mee, want dat is natuurlijk het beste contract dat ze kunnen hebben, hè, met een krant. Dat is beter dan een jaarcontract of wat dan ook. Als ze ludig waarderen, dan gaat het tenslotte om. Hè. Ik geloof ook enorm in marktwerking.
Zeg, de Sjoerd-kalender, dat kennen we natuurlijk allemaal. Hè? Dat is de al jarenlang. Met een geweldige succes, zal ik maar zeggen. Maar dan even hebben ze nog wat nieuws op de markt gebracht. Was ze mij vandaag ook eigenlijk min of meer met verhaalsubs. Want ja, bijna de complete werken van Toos en Henk. Toos en Henk die Wie best ze daar toe gekomen? Precies, die bestonden 5 jaar. Precies 5 jaar. En we hebben dat verzamelde werk van Toos en Henk. Dat hebben we nu gebundeld, letterlijk. En dat is nu verkrijgbaar eigenlijk vanaf komende week. Dus eigenlijk vanaf deze week. Dat is toch fantastisch alweer. Ja, op zichzelf is dat mooi. Nogmaals. Dan kunnen we nu in één klap alle cartoontjes kopen, zeg maar. En wat ik ook geweldig vind, het is vandaag woensdag. Maar zeer binnenkort kunnen jullie gewoon aanraken. Kunnen ze met die kalle meet en greet dat bij die artiesten. Zeker. Ja, bij die popsterren, bij Want die supersterren. doe gijs naar de kerk, naar de Dominicanen. Ja, Wat gaat er gebeuren, Paul? Dan mag ik scheurkalenders gaan signeren. En ik heb daar een voorbeeldje van gemaakt, Wim. Dat kan ik die bij deze laten zien. Ik ga namelijk... we hebben een soort Toos en Henk kerstarrangement hebben we bedacht. Dat op de 23e, namelijk op een zondag de 23e... of zondag de 23e, dus komende zondag... kunnen jullie naar Selecties Dominicanen komen... Om 14 uur gewoon echt daar scheurkalenders signeren. En dan gewoon eigenlijk Toos en Henk in de hoogst persoonlijke vorm gewoon de lui zelf feliciteren op hun verjaardag. Op de pagina van hun verjaardag althans. En nu heb ik me laten invloesteren vooraf dat de heer Wim Kremers op de 26 januari jarig is. Ja, dat klopt helemaal. En ze kregen dan een dergelijke tekening. Ah, leuk. Ik ben blij dat ze Jord al niet de bier op zouden zetten, maar de 26e klopt in ieder geval, ja. Ja, en fantastisch idee. Gratis en voor niets bij een scheurkalender van Toos en Henk. En die gaan ik dan met alle plezier voor de lu tekenen. Dat geloof ik. Ik kan het ook alleen maar aanbevelen. Paul, ik vond het geweldig dat ze vandaag mijn gast was zijn hier. Ik hoop dat ze nog heel lang door mag gaan. Heel veel prijzen mogen winnen. Maar ja, dat hoef ik eigenlijk tegen je toe te wensen. Dat gebeurt vanzelf. Kwaliteit, blied bovendrijven. Dankjewel. Bedanken dich. Dankjewel. En we gaan over naar onze eigen stripfiguur. Die elke woensdag bij ons in beeld komt. En dan heb ik het natuurlijk over Frans Teunis aan de gang. Kiekers, vandaag zit ik gezellig aan de tafel in Reuver. Of wie zij zeggen op Reuver. En even mij zit Ellie Knoops. En Ellie, mag ik het vragen, wat zit je gaan doen? Ik doe een poppenboetseren. En ik wil nu de vingertjes, ben nu met een handje bezig en dan wil ik de vingertjes erop gaan zetten. Dat je dat als hobby of? Ja, eigenlijk wel. Het is eerst mijn hobby, maar het is eigenlijk een uit de handje lopen hobby. Ja. Dus Ellie, even alles op een rijtje zetten. Jij maakt dit, Gans. Ja, helemaal. Helemaal. Dan gaat je het opsturen naar bedrijven in Duitsland. Ja. En dan krijg je dat zo. En dan krijg je ze zo terug. En dan gaat het werk aan de gang. Want dan moet de uisjes in. Ja, maar die moeten eerst helemaal gewassen worden, het poppen. En dan moeten ze 4 keer geverfd worden met acrylverf. En dan pas kan ik de uisjes erin zetten. Die krijg je gewoon nog horen, hè? Dat krijg je dan nog horen, ja. Want ik zie nu achter al een paar hurkers op zitten. Ja. Kunt je de kiekers eens laten zien wie je dat moet doen? Ja, dat moet één voor één, hè? Ja. Dat is alleen maar die naald erin te duwen. En niet te vaak, want als het te dik is, dan wordt het geen babypop meer. Dan wordt het een kindercup. Kijk, een kind komen er net een paar hurkjes zo komen eruit. En dat is alles. Wie lang dat gedreven wordt dat een kindercupje wordt? 3 avonden. 3 avonden? Ja, 3 avonden. Maar dan doe ik ze van de binnenkant. Als die horen erin zijn gestoken, doe ik ze van het binnenkantje plekken. 2 keer. En dan vul ik ze op met watten. Dat kunnen die horen nergens weer her. En dan kunnen de mensen ze gewoon naad maken en een model brengen wie ze willen. Ellie, nu heb ik een vraag begrepen. Ook een heel bekende pop ontworpen, mag ik zeggen, hè? Ja, dat is Luca, heet hij, dat model. Er zijn er al onnoemelijk veel van, weer voor de hele wereld. Heel Europa zijn die rond. In Rusland, Amerika, overal kennen ze die. En die heb je hier gemaakt? Ja, heb ik ontworpen. Dat is toch mooi eigenlijk? Ja, dat is heel leuk. Daar ben ik ook heel erg trots op. Maar dan dingen bij meneer in Amerika. Zeker zelf ook al in Amerika geweest om die te verkopen? Ja, ja, verschillende keren. Ja. Alle
keer of 4, 5 ben ik in Amerika geweest. Zeg Ellie, ik vond het geweldig dat ik bij je mocht zien op de Ruiva. En ik hoop dat je nog heel veel jaren deze mooie dingen mag maken. Ja. En ik zou zeggen, ja, leeflui, zoek je maar op een website. Ik heb ook een website. Ja. Je zit de enige van mij die website mag zeggen. Kijk er die druk op, www. Allyknoops.nl. Nou, dat is gewoon simpel. Dus kijk daar maar eens op, dan kan je er alles op vinden. Ze zeggen, ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. Bestel eens een keer zo'n schoenpop. Zie niet zo duur eigenlijk. Nee, dat kost maar €300. Och ja, veld met daar. Ja. Houd je gezond en tot de volgende keer. Hè. Hoi hoi. Wie is toe geboren, woes wordt dat? En hij zeggen, de hemel ging open, mam lachte verlegen. Slaap nu maar zachtjes, ding mam zal dich wärmen. Sie zal dich trösten, voeden, beschermen. Slaap nu maar zachtjes, ding mam zal dich wärmen. Sie zal dich trösten, voeden, beschermen. Het wordt toch zo koud en zo duister die nacht. Maar in het donker, daar straalde die lach. Slaap nu maar zachtjes, die mam zal dich wärmen. Sie zal dich trösten, voeden, beschermen. Slaap nu maar zachtjes, die mam zal dich wärmen. Sie zal dich trösten, voeden, beschermen. Een ster aan de hemel, die steht für neu leven. Dat als hoop leefde, vertrouwen moet geven. Slaap nu maar zachtjes, die mam zal dich wärmen. Sie zal dich trösten, voeden, beschermen. Slaap nu maar zachtjes, die mam zal dich wärmen. Sie zal dich trösten, voeden, beschermen. Ja, een geweldige artiest, Paul van Loo. En ik heb hier een man naast me zitten, dat is ook een geweldige artiest. Jean-Philippe Rieu. Maar hij is meer dan artiest. Maar toch even ook weer een vraag. Het is vandaag 19 december 2012. Maar op 19 december is er iets heel belangrijks gebeurd van de wereld van de chansons. En toen bent ook een man die uit Frankrijk komt. Wat is op 19 december ooit gebeurd in Parijs? Van wij is toen geboren? Dat weet ik niet. Ja, ik had dat niet voorbereid. Nee, hè? dat weet ik Edith niet. Piaf, Ach, geweldig. dat moet ik aanspreken. Ja, Edith ja. Piaf. Fantastisch. Die zong ook uit haar hart, uit haar ziel. Dat was fantastisch. Is Eigenlijk fantastisch. verwantschap Blijft. met dich. Ja, Zit één groot verschil. ze is een vrouw. Dat ook. Maar je zit allebei nogal beïnvloed natuurlijk door de opvoeding door de ouders. Alleen, Wees dat niet. de mam van Edith Piaf, die gaf leiding, zal ik maar zeggen, aan een bordeel. En die vader gaf leiding aan een groot symfonieorkest. Wezenlijk verschil, denk ik. Ik weet niet wat de intentie was, maar misschien is het hetzelfde. Misschien is het niet zo weit weg.
Welkom, Jean-Philippe Rieu. Dank je. Dank je. Jean-Philippe, dat is een boek geschreven. Ja. Een heel bijzonder boek. Ik heb het mogen lezen. Heel bijzonder, maar laten we beginnen wie het begin. Ja. Doe best eigenlijk een duizendpoot, een culturele duizendpoot. Want we hebben dich al in de studio gehad, de komst piano spelen, zingen, fantastische dingen in het theater gedaan. En toch, op enig moment, niet eens een oude leeftijd, heb ze besloten om een boek te schrijven. Ik schat het in als heel autobiografisch. Wie ben je naartoe gekomen? Dat is vanzelf ontstaan, dat boek. Dat is vanzelf ontstaan uit mijn teksten, uit mijn chansons, uit mijn optreden, uit mijn gedichten die daaruit ontstaan. Ook uit de films die ik heb mogen maken. Daar is de kaf trouwens ook uit ontstaan. Dat is een stil, dus één beeld uit de film. En als vanzelf is dat hele verhaal ontstaan. Is de ontdekking van de vrijheid ontstaan. Is de ontdekking van mijn vrijheid natuurlijk ontstaan, die ik heel graag wil delen. Dat inzicht van in alles zit een positieve intentie. Achter alles zit een positieve intentie. Bij dich heb ik ook, je crois en toi, maar ik geloof dat we veel mooier zijn dan we denken dat we zijn. Voor het eerst uitgevoerd. Een van mijn eerste cd's of zo. En dat is de point, dat is de kern, dat is de boodschap, de missie. En daar is het hele boek uit ontstaan. Want toen stelt zich toch in het hele boek op, heel kwetsbaar. Er is heel veel van die zelf te laten zinnen. Dat waardeer ik in mensen. Ik heb dat zelf minder, maar dat waardeer ik zo enorm aan artiesten zoals Stich. Dat durft zich heel kwetsbaar op te stellen. Ik voel dat niet als kwetsbaar. Ik kan niet anders. Ik denk dat, en ik voel dat het gaat over mij, het gaat over mijn belevingen, maar het gaat ook helemaal niet over mij. Het gaat dat mij voorbij. En dat vind ik nou net het mooie. En die reacties krijg ik gelukkig ook terug. Het is net op de markt, maar dat is echt een waar geschenk. Het is best een bevoorrecht mens, hè? Want het begint in boek met de beschrijving van die jeugd. Die vader, dat was een groot muzikus. Ja. Leider van het Limburg Symfonieorkest. Ja. In een hele moeilijke tijd, laten we dat erbij zeggen. Toen worden ze nog niet zo gesubsidieerd als nu. Ja. Maar de beste opgegroeid met de wereld van de verbeelding. Ja. Dat moet een enorme invloed hebben gehad op die latere ontwikkeling. Absoluut. Dat heeft al ruimte geschapen om meer te beleven en te ervaren. In ieder geval veel te beleven en te ervaren. Ik kan niet meten, ik kan alleen voor mezelf zeggen. Maar daar heb je totaal gelijk in. Als je in de wereld van de opera, de muziek groot gebracht mag worden, is dat een voorrecht. En niet alleen die pap, maar ook oma Troedel. Een heel bijzonder figuur. En als ze oma Troedel hoort, dan denkt ze dat is een figuur van Gerard van het Reef in het boek. Dat is verzonnen. Dat is Oma niet Troedel, verzonnen. het bestaan, hè? Ik kan niet verzinnen. Jawel, ik kan wel verzinnen. Maar dat is allemaal inderdaad autobiografisch. Dat is echt. En die schoonheid van die oma die bij ons leefde in huis. Ik heb nooit anders meegemaakt. Toen ik geboren werd, woonde ze al bij ons in huis. Zij is in 1882 geboren. Ik schrijf die verhalen. Ik breng haar naar de kerk iedere ochtend om 8:00. De Onze Lieve Vrouwenbasiliek van Maastricht. Dat is al een decor wat sprookjesachtig is. En alles wat zich daar afspeelt is ook sprookjesachtig. Dus als het ware vanzelf dient zich die schoonheid van wat je anders zou verzinnen aan. Want die is er gewoon. Die is er in ieder moment. En die is er nu ook. Wim, die is nu hier ook. Absoluut. Die is in alles. Ja. En wat me ook opviel, er is 2 woorden op zijn hekel aan. Dat is het woord als en hadden. Behalve die oma Troedel. Ja, oma Troedel schrijft, als ik nu geboren was, dan had ik veel meer kunnen beleven. En natuurlijk, ik beschrijf ook als en hadden, is prachtig om daarmee je fantasie de ruimte te geven. Maar niet in de zin van, als ik gepensioneerd ben, dan ben ik gelukkig. En dat bedoel ik van als en hadden. We zijn in het nu en het hier. En daar zit in alles een positieve intentie. En dat is de kern van de vrijheid. Als ik het zo mag zeggen, dan heb ze eigenlijk al een heleboel levens achter die in ruk. Want iedereen natuurlijk best besmet door de naam Rieu. Niet alleen door die vader, maar zeker door die wereldberoemde broer. Maar sommigen jullie weten niet dat zich heel lang met André heeft samengewerkt. Ja. Eigenlijk, het begin van zijn grote wereldcarrière, dat heeft zich aan de basis met gestangen. Ja, dat is ook een cadeau. Dat is een groot geschenk. Dat is zo gegaan als vanzelf. Hij vroeg mij cd's bij zijn orkest te dirigeren. Daarna heb ik films gemaakt. Wij waren niet tevreden met de beelden. We hebben de grootste regisseurs gehaald. We waren ook niet mee tevreden. Heel simpel, omdat we de beelden zagen die geen emotie hadden. Dus we zagen als in de handen van een cellist en violiste. Dat wilden we niet. En toen zei ik, nou André, we doen alles zelf. Ik doe het zelf, ik regisseer zelf. Ik wil alleen de intentie overbrengen naar alle camera's. Dus ik heb 20 camera's op het publiek gezet en op het orkest ook. En ik heb de instructie gegeven, geen dik scenarioboek, maar jongens, we gaan met z'n allen filmen. Dat wat jullie er zelf ervaren, ook alle cameramensen, als emotie. Nou, en dat heeft zich inderdaad vanaf 1999 bewezen dat dat format
Functioneert maar een beetje. Waarom ook, Wim? Omdat het er is, het lacht er. Wij willen op televisie echte emotie zien, we willen echte mensen zien, we willen echtheid zien. En wat is echt, voor zover we het kunnen beschrijven? Echtheid is als je niet veinst, als dat uit je ziel komt en niet bedacht is. En een traan die prachtig is om verdriet of om schoonheid, die is echt. Die is er. En als dat door de muziek teweeggebracht wordt, dan maak je iets anders dan een verslag van, maar dan voel je het mee. Nou, en toen heeft inderdaad, de kijkcijfers waren niet 2,2, maar dat was omdat Duitsland was 14,5 miljoen per uitzending. En dat is nog steeds zo. Maar toch is het in 2004 is het gestopt. Ja. En sterker nog, het is ook niet, als ik dat zo mag zeggen, niet goed gekomen. Je hebt nooit meer samen Dat is een lijn. gemusiceerd. Ja, precies. En dat vind ik ook een deel van de ontdekking van de vrijheid. Een wezenlijk punt. Dingen gebeuren zoals ze gebeuren. En om dan krampachtig dingen te willen vasthouden. Als je krampachtig zand vasthoudt, glijdt het uit je handen. Die metafoor, dat beeld kent iedereen. Dat is een geschenk. Dat is fantastisch. Daardoor heeft zich de ruimte ontwikkeld dat ik zelf ben gaan componeren, eigen cd's, dit boek heb mogen schrijven, de kinderboeken heb mogen schrijven, de Marieboeken, nu weer een nieuw boek. Nou, ga zo maar door. Dus dit is een cadeau. En ik mag daar als een geschenk naar kijken. En daar ben ik super, super dankbaar voor. En toch, ja, misschien zie ik het verkeerd. Zijn er grote verschillen tussen André en dich? Du bent toch iemand van hele kleine dingen op een hele geraffineerde manier geëmotioneerd kunt raken. En bij die broer André zijn nog altijd dat grote, dat theatrale, grote bühnes, met alle respect. Maar het raffinement is vaak bij dich wat dieper. Wim, ik kan niet meten. Ik wil ook niet meten. Ik kan zien. En ik kan alleen maar zien wat ik zelf zie. En ik ontdek inderdaad in hele kleine dingen. Daarvoor in hele grote dingen. Want het was ook een feest om in de Waldbühne en overal op de wereld gigaproducties te maken. En dan komt het punt dat je dat op een andere manier wil doen. Mag ontdekken. Dat is het wezenlijke verschil. Toen ik het boek doorloos, toen ontdekte ik een foto. En toen dacht ik, nee, het André is het boetebeentje. Jean-Philippe is het boetebeentje. Want als je de foto bekijkt, mensen kregen ze in beeld. Als je de foto bekijkt, er is een scène, zal ik maar zeggen, die ik denk inderdaad in scène gezet is. Vader, die maakte de foto, de familie zat om het kampvuur. En papa had gezegd, kijk een beetje romantisch in het vuur. De hele familie deed dat. André liet zich toen nog sturen, dicht dat oog. Er zit één klein jongske bij je, dat recht in de camera keek. En dan denk ik, dat wordt toen al aanwezig. Dat buitenbeentje, dat wordt toen al geboren. Ja, jij zegt het, je liet het me net zien. Ik had er nog nooit zo naar gekeken, maar het is een feit. Ja. En dat is altijd gebleven, hè? Ja, daar ben ik dankbaar voor. Die liefde voor Frankrijk. We zijn net begonnen met Edith Piaf, maar die liefde voor Frankrijk, dat begint met de postbode. Die linkshandig de post kon brengen. Dat ze dan onnodig elke keer drank moest aanreiken. Dat is toch fantastisch dat ze zo dat in die lijf hebben. Dat is ook een beetje een rode draad geweest in die lijven. Hè? Ja, absoluut. Want vanaf die foto die jij beschrijft, net zo goed als Maastricht en Limburg, een decor is waarin we heel veel schoonheid hebben mogen ontdekken, is dat Frankrijk ook, is dat de Dordogne ook. Ieder hoekje, iedere plek, iedere beweging, de postbode noem je die, is een rode draad. En in de ontdekking van de vrijheid heeft hij mogen spelen, of speelt hij. Dat dient zich aan. Hij is er. En hij is er letterlijk zo. Die schoonheid is er. En de stilte en de natuur. Veel mensen zien hem niet. Hè. Veel mensen die houden zich altijd met grote dingen bezig en die verwaarlozen de kleine zaken. En daarvoor is dat boek eigenlijk ook bedoeld. Dit is echt een boek van mensen die denken van, we moeten eens ooi omhouden in het leven. We moeten eens gewoon kleine dingen gaan waarderen. En ons niet gaan bezighouden met de crisis. Want volgens mij heb je nooit crisis gehad. Hè. Ik heb zeker crisis gehad, maar ik misschien in de mag beurs. nu ervaren. Misschien in de beurs, maar niet in het hoofd. Ik denk het wel. Ik weet het wel, ik voel het wel. Ik heb ook gehuild. Ik heb ook gezweet, denk ik. En ik mag daar een gedicht in schrijven dat ik inderdaad in mijn beleving toen de hel van Dante ben gegaan. En nu ervaar ik al die geschenken, ook al doen ze pijn, als de pijn voorbij. Ik kan niet anders dan een positieve intentie in alles wat zich voordoet beleven en ervaren. Ook al is het pijn op dat moment. Heel snel iets moois. Eén passage, dat heeft me ook verbaasd. Want je bent natuurlijk in goede omstandigheden opgegroeid. Je hoorde tot de upper class, wie ze dat toen noemden, van de maatschappij. Pap, geweldig getalenteerd. En toch heb je er ook ellende mee gemaakt, omdat vader je de eer wil hoog houden.
ooit kwam er een moment, de jaren 70, toen de beroepsmuzikanten plotseling ook gingen nadenken en met willen discussiëren. En dat was eigenlijk dat niet tegen het zere been van Papieug. Ja, ik heb dat heel mooi nu kunnen terugzien. En dat is ook weer een cadeau. Iemand die iets groots opbouwt en niet aan inspraak gewend is, hij kon er moeilijk mee overweg. Het cadeau was weer dat hij meteen in Leipzig en Berlijn een dirigent, de chefdirigent werd voor het leven. Op dat moment, dat beschrijf ik ook, is dat geen feest. Want dan krijg je Oostkopeken en dan moet je bij de oven zitten, hoe heet dat, bij het gasfornuis om warm te hebben. En de positieve dingen die daardoor zijn ontstaan zijn veel groter. En dat is ook overgebleven. Dat leeft nou nog. Kunstenaars moeten ook een beetje liegen, hè. Oscar Wilde heeft dus gezegd, als ze ongelukkige jeugd hebt gehad, is de schat van de kunstenaar veel groter. Ja, omdat het moment komt dat je die pijn als schoonheid gaat ervaren. Dat klinkt als een paradox, maar het is zo. Ik kan niet anders zeggen dat het allemaal cadeaus zijn. Grote cadeaus. Nou, het was voor mij een cadeau in ieder geval dat Sticht vandaag was hier geweest. Ik wil het boek De Ontdekking van de Vrijheid wil ik nog een keer aan Limburg laten zinnen. Het is zeer de moeite waard. Ik ga geen commercieel pruitje maken, dat mag ik niet eens. Maar gewoon uit de intentie van, we moeten Limburg weer iets nieuws laten brengen. Nou, het chique is ook, het is natuurlijk, ik wil heel graag, daarom heb ik het ook geschreven, daar componeer ik ook, delen met heel veel mensen. En dat het daarnaast nog eens het decor van de Ontdekking van de Vrijheid, het Limburg hier is, daar realiseer ik me nu pas hoe bijzonder dat is. Want dat is hartstikke chic. Je voelt dan zelf. We hebben hier een bijzonder mens zitten, uit een bijzondere familie. Jean-Philippe, het was mij een grote eer om dich vandaag hier aanwezig te hebben. Dank je, Wim. Ik dank dich. Was wederzijds. Bedankt. En weer gewoon weer over naar wereldse zaken. Even naar de reclame en dan komen we terug met een interview met een bijzondere zanger, Paul van Loo, die met recht kan zeggen, dat is leven na de dood. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.